Had hij een kalvervoet smiet op groen? 13 uur. 13 uur. 4 uur. Het wie hemeldij op basisscholen de Fjouwerhoeken in Hantemhuizen. De band van groep 6, 7 en 8 kregen maas een gastles over zwalkafval. De band was lekker enthousiast als wat. En, ik vertelde wat over het zwerfafval en waarom dat eigenlijk zo wichtig is dat we dat opraden en net in de natuur smieten. Dus ik probeerde de band dat wat bij te brengen. We delen dan ook nog een kwartetspeeltje uit onder de band. Dus we hopen dat ze dan nadat die het ook nog even met hij en mem gaan kwartetten. Of mijn vriendje, vriendinnetje. En dat ze dan ook nog wat leren hoe het afvalskieren en hoe het zwerfafval. Middags gingen de band op paard. Together met leden van het Dwarsbelang, die het alle jaren naar de band afvalziekje. Nou, het is vooral plastic. Plastic bekertjes, dat spul en poetjes, chipspoetjes. Maar er laat soms ook van alles in de sleer. Kulenbult plastic. En dan ben ik die doe ik het onderwal in en die klauwen, weet ik al, daar waait. Het is wel heel op het liedspul. Dat komt direct tot meen, tot klepelien. Wordt dat spul wat eerst in een geheel wie binnen 100 snippers. Heb je nou ook nog hele gekke dingen voor? Ja, een zeil. En een bierflesje. Een stuk wol. En wat is het gekste wat zo voor hebt? Ja, een bierfles die zit in de groen. Een stuk plastic, maar dat zit onder de modder. Dus dat is sfeer onder de modder. Moest ik eerst even leegje of het rood water halen. En toen ik dat vond. En toen heeft ook nog heel in de sleet hong volgens mij. Ja. En hoe ging dat? Ja, goed. Bij behulp van Jan. De opruimactie smaken wel naar meer. Ik vind het wel heel leuk om mij de natuur te helpen en alles kind te maken. En ja, dat. Dat is gewoon goed voor de dieren en dat is echt wel eens leuk om te doen.